Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag hier met mevrouw Melgerts, na een lange tijd weer. Mevrouw Melgerts, om beschooi aanspraak vanwege ook regenweer, hè? Ja. Maar hoe gaat het met u? Nou, het gaat. Je want dat odi alasma, de sranamang, nooit minon pot de inheemse, nanga de maroon, otede, want de vergeten 5 jaar lang. We gaan geen oude dingen eruit halen. Me versteer als er aan een kondre, me versteer een mevrouw Simons, nou en een mama voor alle den cultuur voor Suriname. Die hebben waka een propaganda dat misschien de potwang panjing, de potwang ingisanjing, de potwang. Dus de mij bekleding, dat mij lukken dat mij tak. Na a hees ranang de bekleding. Dat a vrouw is tien, dat want taki. Die vrouw is zonder dat ze het weet gekozen door het volk. Ja. Mi loop lukken bewegingen volgens mij, hè. Dus dan zeg nee, dat mijn arkataki vind dan zeg no, afro moest strong en afro trom en grand time, toch? En ik actie me van ik kom ik even op een vlak die om moeten stoppen om steeds te trekken aan meneer Santoki. Mi luku a gedrag voor meneer Santoki, dan mi luku den gesprekken samen go na. Dan zal ik zeggen, ik wil hem in mijn armen houden en hem troosten. Hij heeft zoveel meegemaakt in zijn jeugd. En hij kan het niet allemaal verwerken. En ik kwam lo jeugd. Maar wat tegen meneer Santoki, Luko, mine jugo, ik moet eerlijk zijn, nou maar eerlijk zijn, mine arki nieuws, mine arki, me wani aroko moest doen. Omdat de man beseft, zo nou toe u abi, dat me haal aan even, maar ik wil even blijven bij meneer Santoki. If je look ja, a vinger voor mij, dan je ziet een kleur voor een stemming. Dus te me alla joro te wasi, me was krosi, dus aan het dag dat je wasi, me was krosi, me was dotsani, me wasi. Dan me luku, die de man te me luku, me tak, oh, nog een paar dagen, dan heb ik het niet meer. Dan zal hij beseffen dat hij niet daar zit. En wat mooi interview vindt plaats, dat best ben de meneer Lashman. Na story before. Dus het is maar een taxani al leggen vast, dan op een bepaald moment, dat je ziet dat een woord to satakis maar op van nodig. Want meneer Lashman moet takken even, geef aan, heel kort hoor, geef aan, takkie, dat je doet boem, dat je een committing. Maar te je doet ogri, de moet sabi, a ogri o draai konij baka, na a keuze sa you make. Dus me want tegen meneer Santoki, misschien beseft u het niet, mensen hebben nog geen geld gehad, het is een troep. Gezondheidszorg is achteruit gegaan tijdens uw bewind. Ik wil niet spelen als de vorige regering die nog geen... Het is er nog een regering, dit voor mij ja, niet. Het is er nog, ja. De regering van toen, ik ga zo niet praten. Er is een verkiezing, de mensen hebben gekozen. En ik zal zeggen van,
Laten we vooruitkijken. Het is net als een doop. If you go in a watra, je opokong, dan kijk je niet meer achteruit, dan kijk je vooruit. Ik want tegen sma voor de maron dorpu, zowel de ingi dorpu, zet een structuur drapen. Want roko en we roko together. Want het is niet makkelijk voor deze mevrouw. Dan wil ik ook vragen aan alle moeders, aan alle vrouwen wereldwijd, waar ze ook zijn. Geven jullie denkbeeldig moeder- en vrouwelijk energie aan deze vrouw. Want ik heb het gezegd in de programma's voor jou. Nou, wat bigi olo. De voor dek. Maar if we die aan warmte, dan sabat wat oplossing ook komt. Dus meneer Kisno, het is namelijk zo dat allemaal feti, allemaal sani, de mij tak politiek, de mij tak over wie gaat weg en wie niet op weg gaat, dat Santoki blijft. Ja. Meneer Arkasan, dat meneer Arki nieuws schreef, omdat in het veld, ik ga persoonlijk naar directeur voor sociale zaken. Mijn accent sa want nou free for all. Sociale zaken bestaat nog dus. De sociale zaken, mijn karilik des masabi, toch, want ik zie de minister niet. Maar ik ga crema trapo voor een gebouw, sataki dat ade gideng sma, gideng sociale sma. En mi lukatori mi tak no, mi charatori kafesi, want wat is er? Alla dol, free for all, controle naar dit. So mij take money, ik take money. We hebben zelf ontdekt, smart data systeem, zijn het doen volgens de juiste criteria in een wijkkantoor. No, schrijf. Het systeem voor te money. Dus de procedure vindt plaats. En alle dingen zijn dat we leggen uit. We leggen uit dat niet lang, dat was vrijdag, wordt een gezin 10 uit huis gezet. Men zegt uit huis gezet, om taki, gezamenlijk, om roko, zijn er. Dit is niet de eerste keer dat je het hoort. Je weet over DNA, hoe een vrouw zou smoppen uit Osso omdat aan de kies aan financiële steun. Ja. En dat zijn dan een gezin die toe. Among de kies aan financiële steun, waardoor de man paya euro's, die man zit in een rolstoel en die man wordt uit huis gezet. En ik hoop dat de mensen die meeluisteren, dat ze het ook meenemen. Voor meneer Santoki, dat hij ook aanhoort wat hij allemaal teweeg gebracht heeft, zijn regering. Is dat meneer Krishna. Weet u? En dat is hem. Ik heb een paar keren gezegd, dit wijst aan heel sociale probleem voor Suriname. Weet u dat er geen appartementen meer zijn? Dat mensen die huizen hebben, 1 kamer met 4, 5 kamers, de judencamera. Maar er is geen plek. Er is geen plek, dat wil zeggen, als een bouw 5 jaar langer. Toch? En doe bij een gesprek alle de Sandis Michagi, directeur, Arki, dat ategi me one of de adviseurs vindt tegi, een voorstel, mevrouw Melgers, ik was 7 juni daar. Mevrouw Melgers, bent u bereid om de namen door te sturen voor dit massa probleem? Ik dacht zeker, ik ben bereid, maar ik moest met contact naar de trouwen toe, sa doe de soort roko dat toe. Dus ik want tegen dit ma, ik ga naar, volgens mij kon ja, ik ga naar een sociale zaken, een directeur, voor actie, hoe verder, want moet tak naar deze maar via media. Want in Amerika dat na zomaar Melgers haling op. Want we zitten in een appgroep, alle appgroep mensen, de mensen die beschikking hebben, sturen door met je ID-nummer. Dus Samsa, mi ai soja, lukuja, askrivi, mi olezen juno, behandeling en afhandeling voor klaadje voor mevrouw Melgers. Dus behandeling en afhandeling voor klaadje voor mevrouw Melgers. Dus desmassa zijn de stukken, hoe zijn de stukken gwekba. En de man doet een code. Een code in D1273
25. Dus dat was 2025. En 16 juni asening die wantra afdeling voor sociale zaken. Miga accidents maar baka, volgens mij door ja waka. De man taki, ze zijn bezig met raadvoorstellen en zo. En dat na mijn probleem. We creëren, want ik heb begrepen, mi ana a enigste sma, sa de adviseer voor zende beschikken voor de sma. We creëren een situatie. Raadsvoorstel, zo toch raadsvoorstel. Die mensen pinaren. Het is een CITO-geval. Jullie gaan straks dag bij zeggen. Geef een behoorlijke overdracht om duidelijk aan dat de smadisi kies de Monique. Kijk, ik blijf haperen. De mensen moeten weten, we werken keihard. Ondanks de situatie werken we keihard. Verzekeringspasje werken we keihard. Mensen kunnen niet opgenomen worden in een verpleeghuis. En ik heb een gesprek gehad met een verpleegkundige van AZP. Want altijd is het een vingerwijzing als het niet goed gaat naar een instantie. Er is geen doorloop, Chris. Er is geen doorloop. Er liggen mensen bij AZP. Eerste hulp, laat me duidelijk zeggen, dat is maar begrijp. P moest bij drempel geld. De man is dom, 2-3 voor day. De man gaat sodro. De man gaat op een afdeling. Dat de mij kost atozo. Maar, op de afdeling, in abisma, ze moest verplaatst de schrijven, ga osso. Maar omdat de man op tampe, dat de man moest gaan naar een verpleeghuis. Dus je begrijpt, het doorloopsysteem, waardoor alle obstakel, dat het hoeft eigenlijk niet, alle obstakel. Dus met een accident, les specificatie voor alle personeel, voor alle de atozen, want ze hebben het allemaal moeilijk. Er is geen personeel, er is geen materiaal. De mensen worden daar gezet, niet omdat atozo de onwillig voor de tikdesma op. We hebben aan de hand hiervan, hoe make mee toe, dat de was magona a drempel, via a drempel, op taka woord toe, een fanning, EHBO, je man ge wat training, maar alles man he begrijpt sanning. EHBO, je paya drempel money. De mensen worden naar huis gestuurd, hè. Omdat zou je zeggen van, sang van des Maurits of sin des man ozo. President de fufanga Jusma op. Jusma na aba verzekeringspasje. De man op potita voor een presi, omdat hij na aba verzekeringspasje. De man mangi drezi onderzoekingen naar de boek. Dan sturen ze je naar huis. Sami want tegen een familie, de familie is een probleem. Uspa anu makandra voor je pusrevi. Uspa anu makandra voor je pusrevi. Want if u no ma je pusrevi, je familie of je paluki of je maluki of een luki die heb je hulp van nodig. Dus heeft u begrepen wat er om en bij gebeurt, ook in de gezondheidssector? Mijere wantori dat verbanti, if je op een breuk, de mannen abba gipsverband, a wet tori sa de lalangari, de mannen abi. De man ze worden uit huis gestuurd, ze worden naar huis gestuurd, zonder een verband. Op wat situatie is dit? Aan fadon, dat men wat takbaka, gemeenelandsweg, jullie hebben niet lang meer te zitten, maar men leggen uit als sansa weer doen. Een vrouw geeft aan dat een man fadon aan een abgeestverband aan moest gaan datra, dat we tegen aan deze vrouw dat baka 3 weken ik kom in aanmerking, baka 3 weken. Om kort te zijn, als hem deed, a vrouw kies haar kaarten, maar op zaken bij de a vrouw kies haar kaarten en we begeleiden Morofara. En laat maar even kijken. Mevrouw Jenny Simons, dat kwam mooi zijn en meneer Bouters toe. Abentapa is ook een programma, sabi Mickey. Dat if wa los man een sap seranang. Dene sap Sipaliwini, dene sap boven Suriname, dene sap de Ingidorpu. En dan met ondersteuning wees aan het demoro, ama apleti.
Want we hebben ervaren, omdat de man ne sap a cultuur funu, de ingi, de marau dorpu, de mannen teer desma in a begroting, daarom desma aba probleem, funu kies lantitori. Daarom desma aba probleem, funu kom makkelijk iwa aanmerking voor een verzekeringspasje, omdat de sansa de schrijft ja zo, ne passen toe, tap a presi, pedesma eitang. Take you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. En mevrouw Jenny Simons takken toe dat te doen aan begroting. A begroting, zo niet verstaan in je, hè? Moeten we rekening houden met de cultuur Suriname, de cultuur Ingi, Jampanese, allemaal hebben eigen cultuur, allemaal hebben levenswijze. Dus if in een sabing dat we pina desma onbewust. Je moet sabi dat hij door boven Suriname, dat hij door een verzekeringspasje of een moneykarta, dat na terugvragen in moet stellen. Eigenlijk, ik kan taki, want if boven Suriname, si paliwini mungo, zijn we aanvraag gimme voor een verzekeringspasje, de zijn zo'n ID-karta. De maron sabele kote de foto. Zo'n ID-karta de moeseni. Maar voorzie werd het afgewezen omdat Aladdin de mannen doen onderzoek. En waarom, meneer Santoki? Kom op mijn schouder, ik wil je echt troosten. Toch, wat je moet toegeven. Ik weet niet wat je in je jeugd hebt meegemaakt. Ik vind het wel jammer. Toch, laat me je troosten. Je wilt wat doen, maar je bent getraumatiseerd. Ik heb trauma. Toen ze voorza, before in je jeugd. Waardoor je mag je vernietig. Ik wil niet dingen zijn, ik ben niet racistisch, dus maar sabi, mijn autosap, alle bevolkingsgroepen mee waka, alle bevolkingsgroepen mee waka go naar een gemeentelandsweg. Monikaart, het maakt niet uit. Het gaat om een Suriname die hulp nodig heeft. En die hulp zou moeten krijgen, maar vanwege wanorde, de mannen kiest de hulp. We zijn nog bezig. U gaat me ook niet zien op plekken, maar mevrouw Jenny Simons. Theo teka alenti. Futaki dat meka eet. Futaki dat me bereid. Leki mama. Fu akondre. Fucha akondre na fesi. Mi wawa uitnodiging vieren. Mine waka. Maar mi wawa uitnodiging. Want mi wanji een vrouwelijke brasa mi wangi. Dus een... Samuel geeft aan, if je look op bepaalde sani toe, wat je met mijn oriëntatie ba. Het DNA heeft ook gefaald. Het DNA heeft toegelaten en ook de VP heeft toegelaten dat Santoki doet als wat hij wil. Ik heb het gezegd, je kunt al die berichten nagaan. Pemi leg uit, want president ne mag go uit de kondre zonder een agenda. No woman is een agenda. Dat man ik kom, naar mij verteer over de Indiërs, mijn hoops maar bel me, dat ik racistisch bezig ben, want ik kies een reactie. Toch? De Indiërs, naar de man voor Little House en de Prairie, dan wordt het besproken in het assemblee. Dat ageert mij even. En ik wil ook zeggen, naar de pers toe, om ik huiswerk moet om gedikkie. Tegen probleem de, dat want ik wan busweri de, dat zijn jullie chirurg, wabif op een luku, zat de soort bacterie, soort virus de drapen, dat asan die ontstaan. Meneer B, je hebt je hamer verkeerd geslagen. Ik ga geen dingen aanhalen, maar ik zeg alleen maar mijn evaluatie. Oppositie, coalitie, jullie hebben gefaald. Stoppen jullie met Santoki dit, Santoki dat. Unugi ama amachti. Unugi ama amachti, want hij heeft 5 jaar lang zijn eigen ding gedaan. En niemand kwam in opstaan. En wat ik ook wil voorhouden, ik heb aangegeven over Sandisi. Ja. Over Sandisi heb ik aangegeven. Ik want tegen deze man zijn er mijn kom, omdat we ons stukken in, we beschikking in. We herhalen het wel lezen, wat onderbreken. Ik doe niet groter dan Samide.
Dus zijn we behandeling en afhandeling. Klachten van mevrouw Melchers. Want taki de man abun papira. En de man doet een code aan een D1273 2025. 16 juni 2025. Agona a laatste fase voor deze man. Ze moest kaar uno. Ze hebben gezegd raad voorstellen. Waar we gaan arkisen naar de raad voorstellen. Want if deze man roken. Dan deze man lek uno. Dat is het raadvoorstel. Om eerlijk te zijn hoor. De advies voor de man. Een lange proces voor deze man. Moro. Ik weet niet of er opzet in zit. Ik wil niet veel in details gaan. Ik wil alleen maar aangeven mensen. Dit is hem. Meneer Santoki. Je mag me uitnodigen. Ik wil wel een gesprek met u hebben. Toch? Laat me zeggen. Ik denk dat we even oud zijn. Zuster-broer gesprek. Om te kijken van, geef je traumatische problemen, geef het een plek. Het land leidt eronder. Je kan kondre leegba, je kan bakraman komen voor een herstelling. Apor alla den sani, vernietig alla den sani. En dan wil ik ook zeggen aan de burgers, abi patiëntie, make huiswerk. U maakt uw huiswerk in de zin van, je moet sappen je werk kantoren de. Je maakt je huiswerk op kantoren sociale zaken. Je moet sappen je werk kantoren de voor CBB. Je moet sappen sana i status, sana payetang. Je moet sappen dat u doet verhuizing. Die mensen moeten goed getraind worden, goed geïnformeerd worden om samen te werken. Daarmee geeft additie. Dit hebben we altijd gedaan. Toch? Om de mensen te brengen naar de regering dat ze hun spullen krijgen. Die Sani Bende, het was COVID, hebben we een andere waar we de overheid hadden gezegd, hier is COVID, komen jullie dichterbij zodat we de mensen kunnen helpen. Dus een regering, de politieke partijen, ze vormen een regering. Want ik wil niet praten over politieke partijen, maar ik wil over regering. Maar aksono, waar blijft ook taki naar uno? Want we hebben al veel bereikt. Want we volgen de gesprekken voor dit maand. Voor dan dit, dan dat. Ik volg geen nieuws. Dan dit, dan dat, dan zo. Wil ik vragen. Dit is de gemeenschapswerker. Dit is de regering. Dit zijn de mensen. Hier tussenin is een blokkade van corruptie en fraude en al die toestanden, waar deze mensen niet geholpen kunnen worden. Dan mijn actie dat neem u mee, undoro uno, dat u kan dragen over, want we gaan jullie ook volgen, dat luku, dit, dat is zo. Wans maar tak wat mooi zijn, een jong boy, tak van de oude mening, ik ben een jong boy, na sani taking, meneer Rusland, taki, we moeten alle oude mensen die thuis zijn gezet, vragen om te komen werken. Ik zeg het anders. Laten we de gepensioneerden die het werk kennen, laten ze vragen aan de gepensioneerden om een behoorlijke overdracht te doen. Dus verdrag over die de werkers zo kost doen. Want ik zeg het nog een keer, we hebben gewerkt met amateurs en met stagiaires. En nu gaan ze gevormd worden. Wat meneer dingen aangaat, meneer Brunswijk, u was altijd blij als de president weg was. Je bestaat naar een soort agenda, want dan kon je de naam dragen van ik ben president. Je neemt besluiten en toch als hij komt werd het weggehaald. Ik ben blij. Omdat we zijn de EU, maar die vorming moet komen. En misabata vorming ook komen. Wees nederig. No doe, leg mina amang. Dan ga je falen. Met tegen grand tangi voor alle desma politieke partijen komen bijeen. Alle de politieke partijen komen bijeen. Kan de uno luku fini. Alle de man pot den symbool voor klederdracht tijdens de propaganda tapa vrouw die ze in body. Ik weet niet, jullie mogen gaan kijken alle oude berichten. De propagandisten, Tory, alle man. Jukasema, Ingisma, Japanesisma, Unistanisma, ala de man.
abakkleden dragen. En wat is er nu? Atek alle de politieke partijen, per den Sranamang, de burgers reken, met een positie, elkaar den konan wang, dat we roken together. Laat het niet zijn als gemeenschapswerker. Lek aan het deel, ik moet straks komen praten over politieke partijen. Ik wil praten over een regering. En over sport en spel. Ministerie van, hoe is het weer? Ministerie van Sport en Jeugdzaken, die moet weer bijeenkomen. En dan wil ik nog één ding aanhalen. En, je hebt een, hoe heet dat weer? Dit is massa controle. Mijn man valt tapaning. Maar en ik kom erbij. En, ik kom straks erop. Ik heb het niet geschreven omdat het niet bij was in een gesprek. Ik wil het alleen maar aanhalen. Er moet nog een ministerie komen die controle houdt. Is ontwikkeling. Mijn man valt niet tappen. Maar dat moet komen. Zodat men weet dat wanneer men bezig is met een project, dat er overzicht is. Dat men weet van dat het ministerie op de hoogte is. Het is niet à la dol, maar dat het via het ministerie daar gaat. En ik zou zeggen van Grand Tangi dat ik die maar kans. Vooral voor deze ma. Dit stukken kong is heel belangrijk dat ik het weer herhaal. Deze ma sassen dit stukken kong. En een vrouw Melgers taki. Na taki miga taki. Na edemang voor ana edemang. A directeur voor sociale zaken. En de stukken voor Gwe. De stukken voor Gwe. De stukken op een code. Maar omdat meneer next en misabat mi bekona media. Dat mi ga actie de man denk van waka. Want we moeten gids met informatie. En je mantak de apparaat voorstellen. En we actie per de raad voorstellen. Want if nou een lange beren zijn niet. Ik wil zeggen aan sociale zaken. Mensen worden uit huis gezet. En, mensen kunnen niet betalen. Voeding is duur. Propaganda wordt niet meer gegeven. Dus die mensen krijgen geen voedselpakket meer. Nu is het een hele mooie, ik ga niet zeggen zware, maar zij je tak naar hem over dat je wegi. Hele mooie ervaring die we gaan oplopen om together Suriname te maken, like van Suriname bende. Grand tangi voor deze ma zei begi, grand tangi voor deze ma zei ik zeg bemoedigende woorden, like un positief, like un brasa, Jenny Simons, like mama van Kondre, like un brasa, alle de man zou leggen wat eet af. Dat de bereid voor chako as kondre lek van kondre bende. Une luku oil and gas. Gemeenschap werken ne luku oil and gas. Unu luku dat investeren in de portimang. Abondan Grand Tangi en Ulobus Revi. Dank u wel mevrouw Melgert. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland,
Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man. Maar die man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.